De eerste rondleiding door de centrale as, dus een document aan boord, binnen een groot succes. In de kwaste keren die ze volboekt, maar meest niet wel eens mijn eigen zien willen hoe de Nijdijk erbij leidt. Dat is hetzelfde als die het zuidelijke deel bouwt. Verrast, en ik vooral verrast door het interesse bij mij in vragen stelt. Daar ben ik echt verrast door en ik dat de opkomst zo groot is, dat hier we net verwachten. Er komen meer, hè, of net? Er komen meer, er is vanmiddag nog een tour en we hadden eerst de volgende bus hou ik alweer vol en dat zal in januari wezen. De meeste mensen hebben bot onder de indruk. Ja, inderdaad. Ze hadden nog een heel groot gedeelte van Friesland helpen zo de kop. Maar als je dan bij de haak van jou dat ik binnenneemt, nou ik bedoel, dan doen ze ontzettend vol onderweg. Wat vind je van? Ik vind het echt fantastisch mooi. Ik vind het heel interessant hoe ze dat uitvoeren en hoe ze dat betaald hebben. En hoe ze die groene eerst en dan de zaaddagen en dan dit. Nou, ik vind het echt heel interessant. Ik vind het heel interessant. Want ik had helemaal geen idee van hoe die centrale as nu kwam en hoe dat zou lopen allemaal. En Peer liet ze stikken dik binnen al kleer op oren plakken, maar nog een soort dienwurm. Er leidt nog een hoop werk en met name 2015 dat zal het toppunt van werk wezen. Dan ben we echt van Dokkum tot aan de Waardwijk ben we aan de slag en dan zal ik het meeste werk uitvoerd worden. In 2016 is de centrale as kleer, maar dat zal dan vierd worden. Er binnen suggesties dienen voor een marathon of een fietstocht, maar er wordt ik zien naar toneel, dus er worden verschillende aspecten worden onderzocht. De organisatie weer van doel om de 2 maanden busritten te organiseren, maar omdat er zo volle animo is, wordt dat misschien alle maanden.